Goedenavond, het is zaterdag 22 februari en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. In Vogelwaarde was er ondanks de harde wind vanmiddag wel een carnavalsoptocht. Maar de grote wagens, hoger dan 4 meter, die waren niet toegestaan. Ja, daar gaan al onze maanden werk en zo en onze inzet. En ja, dat is, je leeft naar iets toe. Prachtig resultaat gemaakt en dan hoop inderdaad dat je bovenin of misschien wel eerst rijdt zelfs. En dan, ja, als je geen één keer mag rijden, ja, dat maakt het wel helemaal extra zuur en vervelend. En ja, eigenlijk zijn er niet meer geen woorden voor van hoe. Ja, om dit te verwerken, zeg maar. Ja, klinkt dramatisch, maar ja, het is gewoon ja, nogmaals heel zuur. Ja, jammer. We hebben er zo lang om opgebouwd en dan willen we graag rijden en dan wordt het ineens afgelast. Als die wind te hard blijft waaien, dan kunnen we geen één stoet meer meerijden. Het weer mag de pret niet drukken en daarom liepen de Fucky Duckies wel gewoon mee in de optocht. Dan in ieder geval nog wel 1 optocht om het leuk te maken. In Sint-Jansteen, Klingen en Grauw waren er ook loopgroepen, maar in Kwadendamme en Leeuwendorp was de optocht vandaag helemaal afgelast. En of de optochten van morgen doorgaan, dat is nog maar de vraag. De kans is klein omdat er morgen nog meer wind wordt afgegeven. Dit is de 14-jarige Stijn uit Breskens. Hij zit in de 3e klas van het VWO op het Scheldemond College in Vlissingen en schreef premier Rutte een brief met een boodschap. Compenseer Zeeland met goed openbaar vervoer. Vooral een snelle en natuurlijk schone verbinding van en door Zeeland zou een goede compensatie zijn. Want daar hebben we volgens Stijn het meeste aan. Door openbaar vervoer in Zeeland te optimaliseren verwacht ik dat Nederlanders Zeeland minder als een uithoek gaan ervaren, doordat we qua reistijd dichter bij de Randstad liggen. Het afblazen van de marinierskazerne. Ook Stijn heeft het als jonge Zeeuw allemaal gevolgd. Met zijn brief hoopt hij Rutte wakker te schudden. Ik hoop dat Rutte ook vooral de ernst ziet die niet alleen de Zeeuwen zelf hebben, maar ook de jongeren die later in Zeeland wonen, tenminste of willen wonen. Stijn stuurde zijn brief bewust naar premier Rutte en niet naar staatssecretaris Visser. Zij overleefde donderdag een motie van afkeuring en dat had Stijn graag anders gezien. Ik vind dat ze toch had moeten vallen. Ze heeft toch op een bepaalde manier met Zeeland omgegaan. Dat mag echt niet, vind ik. Dat is echt niet acceptabel. De brief is inmiddels verstuurd en nu hoopt Stijn op antwoord uit Den Haag. Hij staat er maar verloren bij, de Napoleonschuur in Scharendijke. En als het aan de gemeente ligt, gaat de schuur uit 1800 tegen de vlakte. Maar tegenstanders willen daar niet aan denken. Hun hoop is nu gevestigd op de gemeenteraad van Schouwen-Duiveland om de oude schuur te behouden. Nou, wij hopen dat wij aan kunnen geven om ze te overtuigen dat het gewoon de moeite waard is om het te redden. En waarom zou je slopen als zoveel instanties en ondernemers hier wat van willen maken? Zo zouden er 2 organisaties zijn die de schuur willen restaureren en 2 ondernemers die het willen exploiteren. Op verzoek van een paar partijen in de gemeenteraad wordt er gewacht met slopen totdat het onderwerp is besproken in de raadsvergadering van begin maart. En zo is er de kans dat de schuur de strijd tegen de sloophamer nog kan winnen en dromen de liefhebbers over een mooie toekomst. Wat een ontmoetingspunt is voor het dorp en voor de mensen die hier langs fietsen. Met de mogelijkheden om wat te eten en te drinken. Kortom, een prachtige locatie voor iedereen. Dat de schuur is vernoemd naar Napoleon heeft overigens niks te maken met een eventueel bezoek aan het eiland. Hij is er zelfs nooit geweest. Overigens wel zijn broer, hè, Lodewijk Napoleon, is wel op het eiland geweest. Maar er zijn ook soldaten toen in gehuisvest, in die Napoleontische tijd. Dus het is meer een soldatenschuur dan een Napoleonschuur. Maar ja, in de volksmond heet die zo, dus we hebben die naam maar aangehouden. Goes speelt in de 3e divisie een inhaalwedstrijd tegen Terlede uit Sassenheim. En komt als een raket uit de startblokken. Want binnen een halve minuut is het al raak. Dit is Steve Schalkwijk. Dan wordt de bal teruggelegd op Hiep de Gwen en die ramt hem binnen. Hiep de Gwen, hij staat in de basis omdat Mart de Croo op vakantie is. En hij maakt het vertrouwen van trainer Daan Eikenhout dus direct waar. In de eerste helft heeft Terlede wel het betere van het spel. De ploeg heeft de wind in de rug en profiteert daarvan. Krijgt ook enkele mogelijkheden, zoals dit schot van Mounir Darazi. Maar de redding is van Brian Mulmeester. Dan weer Goes. Op weg naar de tweede kans van de middag. Hier komt de bal voor de voeten van de Gwen.
En die scoort ook zijn tweede. En zo is Goes heel erg effectief, want Terlede is de ploeg die aanvalt. Maar Goes komt dus op 2-0. Dan weer de bezoekers. Ian van Otterlo, maar weer een prima redding van Mulmeester. En zo is de ruststand 2-0. En dan mag Goes in de tweede helft met de wind in de rug gaan spelen. En dan komt de voorsprong niet meer in gevaar. En komt er zelfs nog 1 doelpuntje bij. Wie anders dan Steve Schalkwijk met de 3-0. Goes pakt 3 punten en stijgt naar de gedeelde 8e plek in de 3e divisie. De kartbaan in Middelburg is dit weekend het strijdtoneel voor het Europees kampioenschap indoor karten. 102 deelnemers uit heel Europa racen in de kleine wagens honderden rondjes. Volgens organisator Joop Stolk is de gehele wereldtop aanwezig. Als je ziet wat voor niveau er wordt gereden, ja, dat maakt dus niet uit of je een WK of een EK qua rijders. Want de top is altijd ook hier. En onder de rijders zijn er ook 22 Zeeuwen. 5 van hen maken ook daadwerkelijk kans om de Europese titel te pakken. Dit is bijvoorbeeld Patrick Bakker uit Middelburg. Hij won hier in zijn woonplaats in 2018 de Europese titel. Maar toch vindt hij niet dat hij vandaag thuisvoordeel heeft. Ja, iedereen weet wat de karts doen, hoe de baan is. Dus thuisvoordeel is er altijd wel een klein beetje natuurlijk. Maar omdat er zoveel getraind is, denk ik dat dat wel tot het minimum behoort. Morgen is de finale dag van het EK karten. En in die finale strijden de beste 15 rijders van dit weekend in 35 rondes om de titel. Morgenavond is een uitgebreide reportage te zien in ons sportprogramma Omroep Zeeland Sport. Goedenavond. Het was vandaag een onstuimige dag met veel bewolking, veel wind en ook woelig water, zoals hier op het Veerse Meer. Vanavond is het enige tijd droog en we hebben een wind die ook wat af gaat nemen. De minimumtemperaturen liggen vannacht rond 7 à 8 graden. Maar heel lang blijft het niet droog, want later vannacht gaat het opnieuw regenen en waaien vanuit het zuidwesten. En dit keer krijgen we morgen te maken met enige tijd matige tot zware regenval en daarbij een harde tot stormachtige wind. Die wind is dus iets sterker dan vandaag het geval was. Bovendien zijn er vlak aan zee dan zware windstoten te verwachten tot 90 of misschien wel 100 km per uur. Vanaf een uur of 3 wordt het droog en wellicht dat de zon dan ook nog even tevoorschijn komt. Dan de vooruitzichten. Maandag wordt het zacht met 11 graden. Later op de dag volgt er wat regen. Vanaf dinsdag geleidelijk wat lagere temperaturen met regelmatig zonneschijn, maar ook af en toe een enkele bui. Misschien op woensdag wel met een winters karakter. En dat was het voor vandaag. Mocht u het nieuws van de afgelopen week nou niet hebben gevolgd of niet precies hebben gevolgd, dan praat ik u zo bij in Zeeland de Week. Dus graag tot zo.